Van Hooijdonk en Wurns. En dat heeft Van Hooijdonk goed gedaan. Afstand tot het doel is kleine 35 meter. In ieder geval ruim 30. En Borussia is gewaarschuwd voor dit gevaar. Pierre van Hooijdonk. En op de paal! Als aan de grond genageld stond Leeman. Niet elke vrije schop, zegt Van Hooijdonk, continu is een strafschop. Maar langzamerhand ga je afvragen wat dat scheelt. Dit is gevaarlijk. Everton. Everton legt breed. En helemaal mee van achteruit gekomen is Evan Nilsson. Thomasson. Tegen Rosicki aan. Thomasson jaagt dan wel door en krijgt daar bijna houvast bij Jurgen Kohler een strafschop. Of nee. Rood voor Kohler. En een strafschop. Even bestond de indruk, ook bij de Duitsers, dat de sanctie tegen Thomasson zou zijn. Maar de Portugees is zeer streng. En zo eindigt dus de carrière van Jurgen Kohler. Van Hooijdonk. Wordt hij de held? Jawel. Pierre van Hooijdonk heeft toch zijn doelpunt. De president is tevreden. En wat een belangrijk doelpunt voor Van Hooijdonk. De man die misschien wel het meest hunkerde aan de kant van Feyenoord. Zoetebier heeft de bal en heeft ook dit schot uit tweede lijn goed gepareerd. Schot van Evan Nilsson. Rosicki. Bosveld weet dat hij zich weinig permitteren kan, maar beslecht toch het duel in zijn voordeel. Thomasson van Persie achter Van Hooijdonk. Nee, nog prooi voor Van Hooijdonk. Opnieuw van Persie, die gaat neer. En dus is het weer een vrije schop. Deze bal wordt door Van Hooijdonk neergelegd. En zijn waarschuwing die er op de paal eindigde zal toch ter harte zijn genomen. Heel Borussia terug. De bal ligt prettig. Niet te dichtbij en niet te ver. Pierre van Hooijdonk. En ja! Het is Pierre van Hooijdonkavond. Het is de Pierre van Hooijdonk Cup. De West-Brabander. Die ook in Schotland, Engeland en Portugal altijd goed was voor zijn doelpuntjes. Maar daar nooit het succes en de erkenning oogsten. Nu dan de bekroning met deze twee treffers al voor rust voor de carrière. Bij elke ploeg waar hij speelde had hij een grote invloed. Maar uiteindelijk hier bij Feyenoord drukt hij zijn stempel erop. En in de stad is dit de reactie op de 2-0 van Pierre van Hooijdonk. De Cole Single juicht mee. Borussia dan. Daar duikt Amoroso op en het is een strafschop voor Borussia. Is het Amoroso? Het is Amoroso. Van Hooijdonk sluit de weg af in de richting van de opbouw via Rosicki. Van Hooijdonk doet niets en Thomasson mag door en scoort. Het is 3-1 voor Feyenoord. Het afscheid van Jon Dahl Thomasson. Zijn vijfde Europese goal, een doelpunt in een Europese finale. Van Hooijdonk doet niets. Daardoor mag Thomasson verder en die rond het
onberispelijk af. Jon Dahl Thomasson. Ook hij scoort in een Europese finale. En dat moet hij in de volgende jaren bij AC Milan nog maar eens zien te doen. Koller. Rosicki. Rieke verlengd van Wonderen. Pauwe. Koller. Ja, die zit er goed in. En die zit er dus ook weer in. Achter de bal Rosicki, natuurlijk Koller. Wurms. Is alles nu onder controle? Ook Addo heeft lengte. Maar de bal gaat voorbij. Aan Wurms. Nog één keer zo'n levensgevaarlijke vrije schot met Thomas Rosicki erachter. Helemaal achterin Heinrich. Natuurlijk het gevaar van Koller, Wurms. En Addo ook. Vrije schot is te kort. Van het hoofd van Elmander is de bal buiten en de scheidsrechter fluit nu af. Feyenoord wint van Borussia Dortmund. Feyenoord besluit het seizoen met de UEFA Cup. En daar is hij, de UEFA Cup. Beloning voor een goed collectief. Beloning voor een goed legioen ook.